Hallo allemaal, what going on? En Kitty. Dit is Gabriel van Itoko en ik heb echt een hele goeie voor jullie. Ik heb namelijk de spelregels voor de Itoko Moment. En met deze info heb je gewoon een grote kans dat je misschien wel gaat winnen. Dus dat betekent een jaar lang die lekkere Cheetos of die Apple Jacks of wat je ook maar wil. Dus pak je pen of pak je telefoon of doe whatever je moet doen, omdat ik ga je nu de tips geven. Mag je telefoon? Dankjewel. Dus stap 1. Ga naar www.itoko.nl. Stap 2. Klik op de menu. Dan zie je de Itoko Moment Challenge. En klik dan op inschrijven Itoko Moment. Klik op de Itoko Moment, zet het in je winkelwagen en ja, koop het. Het kost je geen geld, dus het is helemaal gratis. Maar als je toch nog een Captain Crunch koopt, ja, daar moet je wel voor betalen. De volgende stap. Nu kom je bij de kassa. Daar vul je gewoon je contactinfo in, dingen zoals je e-mail, heel belangrijk. Anders kunnen we je niet een prijs geven als je wint. Vul je gegevens in. Nadat je dit hebt gedaan, krijg je een betalingsbevestiging van 0,0 euro. En krijg je dus gelijk ook de goodies in je mail. De goodies zijn dus de logo's die je kunt gebruiken tijdens de Itoko Moment Challenge. Maar je kunt het ook gelijk downloaden op de website. Dus wat jouw voorkeur heeft. Dus nu heb je de logo's en je kunt lekker aan de slag. Nu is het tijd om je Itoko Moment video te maken. Is maximaal 1 minuutje. Dus ja, ga je gang. Veel succes. Oké, vanaf nu wordt het makkelijk. Tag 5 vrienden en gebruik de hashtag Itoko Moment. De logo moet wel even voorkomen in de video. Kan aan het begin, kan aan het einde, kan in het midden. Je mag zelf kiezen wanneer. Want het is jouw Itoko Moment. Post de video op Instagram of op Facebook. Ja, als je echt heel veel kans wil maken, moet je misschien op allebei proberen. You never know. Tag Itoko natuurlijk op je video. Want we moeten weten wat aan de hand is. En de allerlaatste stap is challenge 1 persoon om dit ook te doen. Ze kunnen dit doen op Instagram of Facebook. Ja, dat is best makkelijk toch? Dus met deze tips fix je het zo. En als jij deze stappen neemt, wil jij misschien een jaar lang Fruit Loops, Fria, en is het een jaar lang een festival bij jou thuis. Dus schrijf je in voor de Itoko Moment. The Toko that feels like home.